Kijken TV van locatie Bresjes. We zijn hier bij de Sint-Barbara-kerk. En we gaan nog een keer een bezoekje brengen bij Omer Gilliet. Dat is de oud-pastoor van Bresjes. En die had altijd hele mooie verhalen te vertellen. Ik ben benieuwd wat het deze keer zou worden. Het verhaal van Ariandag. Toen was je 25 jaar priester of zo. Hoe is dat ontstaan, Omer? Kan je daar nog wat van vertellen? Ja, ik heb voor alle kinderen een feestje genomen, voor alle kinderen van Bresjes. Niet katholiek of protestant, alle door elkaar, allemaal bij elkaar. Want dan moet het eigenlijk nog toe dat we één worden. En dan hebben we dus een Ariaanfeest gewoon. Ja, ook kwam ik op dat idee. Dat was van Ariaan de postbode, Ariaan Morel. Die fietste, ik zei Ariaan, vind je dat goed dat we die dag voor de kinderen Ariaandag noemen? Ja, die zei dat vind ik wel goed hoor. En dan zat me hier op dat weesje met alle kinderen, 400, 500. Goh, en die ouders dat weer en allemaal op die stokjes bitten. Ongelooflijk kleutig wat dat was. En alles was in. Ik zei, dat moeten we naartoe, naar een eenheid. Omer, dat beethoven, daar je mee bezig zit altijd. Is dat nu een hobby of is dat een opdracht of je een gegeven hebt? En je bent er heel lang mee bezig. Ja. Ja, het is eigenlijk een keer van bij me. Er was een tak afgegooid en dan vonden we net een afgegooide tak. Ja, dat kan jij niet soms. Ja, nee, het was niks meer. Het totaal los, he. Van God en mensen en alles wat daar bestaat. En dat is een raar gevoel hoor. Daar ben je niet veel meer hoor. Dus ik zag mijn eigen daarin. Ik zag daar een veentje met zijn arms in de lucht. Hopeloos. Dus ja, en ik naar huis en een patatenschildertje uit te schuiven. En dan ben ik dat genutst niet. Dat kon ik eigenlijk zeggen, zo voel ik mijn eigen, hè. Maar dat kun je eigenlijk niet zeggen. En ik had iemand aan wie dat kon zeggen, zo op die manier. En zo is dat eigenlijk begonnen. En dat putje was onuitputtelijk. Dat zat vol met ideeën bij mij. En toen ik eruit was, ik bleef door het putten. Uit die diepte. Je kreeg steeds nieuwe ideeën en... Ik kon van alles kwijt en dan moest je niet per se katholiek zijn of protestant, maar dat was voor iedereen. Iedereen zei eigenlijk, je leeft van grondwater. En dat zit overal. Maar dan moet je een beetje dieper gaan. Meer aan de puttenkant maar van ben, is iedereen hetzelfde. Ik ben eigenlijk allemaal gewoon van mensen. Want ik naar Genoosburg geweest 3 jaar. Dus dan wou ik daar weer weg, maar dan zat ik hier. Ik dacht, verdorie, hier kan ik dat kwijt. Hier was ik meer op mijn eigen. Dan moest ik geen mensen vragen, vind je dat goed of niet? En ik kwam in die kerken en ik vond dat zo verschrikkelijk saai hier in die kerken. Ik zeg, maar hier kan ik helemaal niet binnen, dat is verschrikkelijk. Het was netjes, maar zo vreselijk saai. Ik zeg, kan ik hier een keer niks veranderen? Dus het kerkbestuur zei, ja, we zullen wel een keer kijken wat dat hoort. Hè. En dan zo ben ik begonnen met beeldtoon hier. Met deur gegaan, hè. Ja, ik was eigenlijk niet met iedereen eens. En ook niet met dat bestuur. Dus ja, ik dacht, verdorie, dat was ook niet zo leuk natuurlijk. En ja, ik hoorde ik je zeggen, als ik naar buiten kwam, dan had ik gepreekt. Dan zei er een, die had van ons geld daarom niet vreten. Nou, zo zijn ze dat. Dus ik dan naartoe. Ik zeg, kan je dat horen? Ik zeg, vanaf vandaag zat dat ook niet meer nodig. Ik zeg, ik zal het zelf even verdienen. Dus dat ben ik dan gaan doen. Dan ben ik zelf mijn boterham gaan verdienen. Ik wou geen salaris niet meer, niks niet meer. Ik zeg, moet je er geld niet meer in. Dus dan ben ik dan van gaan leven. Dan kon ik je wat verkopen. En de ene nog een keer, de andere nog een keer wat. En ik kon daarvan leven. Ik had dus niks. Dan moet je kijken, wat zie je daar nu in? Dus daar kon ik iets mee vertellen wat dan nog nooit gebeurd was. Ja. En of anders niet opgekomen was, zang dat zo begrip. Ja hoor. Ja. En ik kon mijn fantasie kwijt. Dat kon ik in beeld brengen. Ja, ik preekte in taal en tekens. In taal en tekens, ja. Als je zo rond de kerken kijkt en in de kerken, dan moet men straks ook nog even filmen. En zo ging dat wel verder. Dan duurde kwam de Belgen ook kijken. En die vertelden dan weer rond. En de Belgen die komen met bussen vol, hè? Ja, dus zo ging dat verder. Ongelooflijk, hè.